Ja, ik ben Sander Kleikers en je kent me misschien van L1 Sport als presentator, verslaggever en commentator. Mijn hart ligt echt bij de sport en als je dan zegt welke sport, dan echt bij het wielrennen. Als je niet met sport bezig bent en niet met L1, wat doe je dan? Nou, dat is er bijna niet. Ben ik altijd met sport in de L1 bezig. En als het niet is, dan is het thuis met een gezin van 2 kleine kinderen van 6 en 3. Waar ik graag mee tijd doorbreng. Mijn werk is mijn hobby, zou ik bijna willen zeggen. En als het niet is, dan ben ik met sport bezig. Met hardlopen, met fietsen. En met heel veel sport kijken en volgen. Wilde je nou vroeger altijd op presentator worden? Nee, presentator niet. Ik was vroeger wel fan van Mart Smeets. Ik dacht, ik word de nieuwe Mart Smeets. Dat is niet gebeurd. Ik word wel de nieuwe presentator van de avondgasten. Maar is dat in de toekomst nog een haalbare kaart dan? Nee, absoluut niet. En dat is ook echt niet iets waar ik naar streef. Dat heb ik afgeleerd om dingen na te streven. Dingen komen een beetje op mijn pad. En soms jaag je ze na. Maar ik ben er vooral voor om dingen die op mijn pad komen, om dan te kiezen, wil ik dit of wil ik dit niet? En dit wil ik. Wat wordt jouw stempel op het programma dadelijk? Dat is een goede vraag. Mijn stempel op het programma. Laat me daar eens goed over nadenken. Ik probeer heel direct te zijn en scherp. Niet om de hete brei heen te draaien. Ik ben ook wel heel stemmingsgevoelig. Dus ik probeer ook dat de tafel die daar is zich senang voelt en goed voelt om in ieder geval te kunnen vertellen wat ze willen vertellen. En als journalist hoop ik dan ook eruit te kunnen halen wat ik wil dat eruit komt. Avondgasten. Maandag tot en met vrijdag om 6 uur live bij L1.